Klein manneke, kabouter. Breda Nu. Je weet het meteen. Instagram staat er tegenwoordig vol mee. Perfecte lichamen, vrouwen met een cupje groter, wat botox in het gezicht, gespierde mannen. Maar wij vragen ons af, wat zouden de Bredana's aan zichzelf willen veranderen? Ik voel me sexy als ik dans. Oh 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 oh, yeah. Oh oh oh, sexy als ik dans. Wat jaartjes jonger en zo ik. Ja. Ja. En nu mevrouw? Nee, voor mij hoef je niet jonger te zijn, nee. Nou, ik heb werkelijk geen idee. Ik vind mezelf helemaal prima. Ja? Mijn leeftijd. Ja? En hoeveel jaren zou u eraf willen halen? Of misschien wel erbij? Terug? Nee. Terug willen gaan. Nou, toch een jaar of 20 of zo. En wat vindt u ervan dat er wel tegenwoordig veel mensen zijn die bijvoorbeeld wel iets veranderen aan hun uiterlijk? Aan hun uiterlijk? Botox of zo, iets dergelijks. Ja, dan moet iedereen gezellig voor zichzelf weten. Toen, 20 jaar geleden, was dat een mooie tijd voor u? Ja, maar je wordt ouder en je krijgt steeds meer mankementjes en... Dan is het niet zo leuk meer, hè? Vindt u ervan dat mensen, tegenwoordig jonge mensen bijvoorbeeld, wel heel veel aan hun lichaam veranderen? Nou, dat vind ik... U bedoelt het, die boytex allemaal? Ja. Nee, dat vind ik waardeloos. Oh, dat zou ik nooit doen. Lengte. Lengte. En waarom de lengte? Omdat ik te klein ben. Heeft u daar veel last van of last gehad? Niet meer. Niet meer. Heel vroeger wel, maar nou niet meer. Wat voor dingen waren er vroeger waardoor u last van had? Hey, Lilliputter. Klein manneke. Kabouter. Mijn karak. Ik ben af en toe opvliegend. Ja. Daar zou u wel iets aan willen doen misschien dan? Ja, ja, ik hou me eigenlijk wel rustig hoor. Nu niet meer? Ik ben er overheen gegroeid, zeg maar letterlijk en figuurlijk. Hè. Ja. En wat vindt u ervan dat mensen tegenwoordig best snel iets aan hun uiterlijk veranderen? Bijvoorbeeld door botox of een andere cosmetische ingreep? Nou, gewoon het leven zo dat het leven is. Niet allemaal veranderen. Probeer mooi te worden. Breda Nu. Je weet het meteen.